stappen waarin ik mijn ladingen wil lossen. De vracht wil verlossen van wanden van staalplaat, waar de opgerichte ellebogen scharnieren in een overvloeiende overslag van overvloed. Deze haven, met haar piramides van bruinkool, halve zandlopers, robots en automatisme, afwakkelende buizen en tochtsluizen, ze likken aan oranje wolken van damp. Deze haven, in de schijn van verlaten, alleen materialen zonder namen en de trap langs de container verraadt, hoe er soms een man met een hamer laatste sloten vergrendelt. Deze haven, met haar baronnen in Parkheuvel, de Bentleys op het Wena, onderbuikse sanering, verschoonde tering na snering. En ergens, tussen de muren van containers, bonkt een zwetende vuist in een taal van vergeten tegen de krakende wand van een novembernacht. Deze haven, met haar blues van tatoeages die de ongeschoren chauffeurs verruilen voor saucijzenbroodjes. Vogels trekken schuwe cirkels, besluiperen de zwangere trechting van de delta, op het marktplein schuimen de meeuwen, hun accent van zeeman, nooit verloren. We graven baggersluizen, we richten windgeulen, natuurlijk heet als element van snelheid rendement, en Japanners loeren vanaf de Speedo naar een brandende binnenstad. Een Rotterdammer weet waarom deze haven meer voor de wereld dan van Nederland is. Want wij dalen af vanaf de loopplanken, brengen de kinderen naar pleinen waar ze met elkaar afmeren aan navelstrengen de touwen en kabels. Wij staren vanaf een pier de tekening van kranen met natte vingers voorbij en zien hoe de torens ons bewijzen dat deze aarde rond is. Dit is de Poetsclub Rotterdam. De plaats waar die zit te gaan staan of waar die staat te blijven staan. Er één gedicht laten horen en laten. Ja, ik ben ervoor negen en aangemeld, dus ik mag nog meer laten horen. Nu is het moment dat we komen op de roepen. Donker. Poëzie! We horen van Erwin de Luiker! Blijf even in het Rotterdamse. Ja, Chantal? Het heet blinde ambitie. In Rotterdam is hij geen kabaal. Van de ramen uit de grond gestampt tussen stront en staal. Geen praalzucht van groot stedelijke potentie of erectie van het groot kapitaal. Rotterdam is als honing, wonen moeten we allemaal. De barre vlakte, ooit ziek van cynisme, wordt nu opnieuw aangekleed. En de blaak ligt alweer braak. Noord en Zuid aaneengesmeed en slopen heet hier transformatie. Men kan niet meer om ons heen, torent uit boven de gangse natie. Wordt niet in beleidsnota's verwoord. En we bombarderen die legpuzzel van 020 tot Rotterdam Noord. Gelijk wat meer en ik ga gelijk door met de dame hier naast mij. Inmiddels staat hier voor jullie José van Zutphen. Schoonheidsideaal. Eerst was ik vrij ongewoon, viel je toch zeker uit de toon met de pimpen van je lijf. Maar voor een enkeling stond het buiten kijf dat kunstgrepen moesten worden toegepast. De eigenwaarde kwam in gevaar, ook dat stond vast. Al enige tijd is nu doorbroken, dit taboe geeft zelfs de een naar de andere toe. Ze zijn bijna tot alles in staat van minder emotie op het gelaat. Liften regelmatig hun face in deze modieuze race. Straks lijken ze op elkaar allemaal door een afgedwongen schoonheidsideaal. Strakker dan strak is geworden de lust, maakt de vrouw meer en meer bewust van haar rimpels en haar vellen. Om nog mee te kunnen tellen is een afspraak bij de plastische chirurgie steeds weer voor hen een serieuze optie. Daarna sparen voor alweer een nieuwe ingreep, maar daar zit nu net de kneep. Van een wijze vrouw en onafhankelijk krijgt ze zo toch wel een andere kijk op waar het in de samenleving om gaat. Haar maatschappelijk beeld vertroebelt het sociale gevoel nauwelijks paraat. En waar eerst alleen de diagnose flaporen werd gesteld, worden nu ook andere vlakken dankbaar geteld. Door hen die zeggen wanneer zie ik u weer, zo gaat ze weer terug. Keer op keer en niet alleen zij, maar ook wel eens hij. Zo vormen ze samen ineens weer een wij. Nu moet u begrijpen, op alles ben ik niet tegen. Want vaak is het voor iemand een zegen, ooglidcorrectie,
valt zo geaccepteerd en nodig, zeker bij sommigen niet overbodig. Eerst niet goed kunnen zien wat een schrik, daarna soms een veel te wakkere blik. Of ballen wegwerken, ook niet verkeerd en hoef je niet meer gegeneerd uit te leggen dat je genoeg geslapen hebt, want daarover werd dus al geklept. Maar wat ik laatst hoorde en zag, jonge meiden kregen voor hun verjaardag als cadeau wat spuiten en wat prikken. Toen moest ik echt wel even slikken. En dacht, met voller dan volle lippen valt uit een glaasje niet meer te nippen. Met een 20 jaren toch zo mooi, maar bij de eerste, de beste plooi brak er meteen de grootste paniek uit. Zagen zij zich al met een verouderde huid. Nou, ik kan zeggen, dat gaat nog jaren duren. Dus meiden, kom op, ga niet zitten verzuren om een rimpeltje in het gezicht. En dan heb ik die roof nog niet voor niets gedikt. Ik ga gelijk door. Ik zie wel dat Olivier wat ver weg zit, want hier hoor ik allemaal telefoons afgaan. Hij zit helemaal achteraan. Gewoon niet de mijne zijn, want hij heb ik heel zelfs een paar stappen naar voren doet. Die denkt, ik heb even het midden nodig. Nou, dan sta je daar. Hier voor jullie, Abigail Watson! Het huis is niet meer de mijne, dus ik kruip terug in mijn vel. Hoe groot en zwaar ik dan ook mag zijn, soms is mijn bewustzijn klein en prikkelbaar. Te herkennen aan ronddraaiende melkflessen op zilverfolie voor mijn vermoeide ogen. De ervaring dat de kachel warme lucht blaast, terwijl mijn sokken nog nat zijn, houdt me deels overeind. Zo accepteer ik dat mijn gedachten recensies maken van de dagen en de nachten die nog door en door en door en door gaan. Tot ik de verhuisdozen vul en begin met het verplaatsen van mijn systeem. Optimalisatie voor het instorten. Afgekaderd in een randstad terwijl ik verlang naar wortels in een bos, ik zoek iets om te aarden. Met een opzij schuivend slipje bevredig ik mezelf dat ik weer terug in mijn vermoeide lichaam schiet. De oerknal was er niks bij. Thuiskomen als je gemaakt bent van sterrenstof is vragen of je lijm hebt voor de fragiele delen, maar smeerolie krijgt aangeboden. Al helemaal door het gecalculeerde human design systeem dat verklaart dat ik als projector mag wachten op de uitnodiging. Dat voelt als hopen dat iemand spontaan aanbelt en erkent dat ik besta. Om dan samen een feestje te vieren vanuit de pijnpunten die ik op mijn provocatieve manier als spiegel tegen je gebruik. Verheden geef ik geen excuses meer, al wil je dat nog zo graag horen. De cijfercode van mijn DNA is aangepast, maar de aardse module erkent nog niet dat ik meer ben dan een wandelend BSM-nummer dat maandelijks belastinggeld ontvangt en het dezelfde week nog net zo hard inlevert. Milieuvervuiling blijft voor mij een complottheorie, want het is de mensheid zelf wat nooit rein is geweest, al gingen we allemaal spontaan aan de warmtepomp. Het lastige van het erkennen van negatief of destructief gedrag is dat het zwaarder weegt dan plastic of gebakken lucht. Dus ik pak doelbewust de kopjes in met oude kranten en breng de overige spullen naar de kringloop, waarmee ik hoop dat daarmee de toneloze uitputting als cadeau voor een ander kan af te blijven. Nu ik bijna gescheiden ben, begrijp ik toch wat meer dat ik ook een goed mens ben als ik koffie heb gehad. Uit 040 hier bij ons te gast, zou ik bijna willen zeggen. Ja, ik werk dat natuurlijk gewoon niet. Hier wel voor jullie Hans Marijnissen. Stroopwafels. Zij mag morgen naar huis, want uitbehandeld. En ik verzamel haar kleding en wat spullen en een boodschappentas van de winkel. De boeketten blijven. Daar doet de verpleging iets leuks mee, zei ze. Mijn taxi is besteld en we kijken in de kantine naar iets van de eeuw. We spreken een datum af en ze vraagt om stroopwafels die ochtend bij de Senseo. Zoals elke vrijdag, die riedel. We moeten toekijken hoe haar lichaam verdwijnt. Mocht ze ooit weer kunnen dansen, later, hoog op de tafels, gaan we echt proberen dit alles te vergeten. Hans, helemaal klaar ervoor. Voor jullie Wilma Blanken. Wat als ik door jouw deur naar binnen ga en speurend kijk naar waar je bent. Meestal zit je aan dezelfde tafel. Niet links, niet rechts, maar in het midden. Je leest de krant, een boek ligt voor je.
Zo koel en warm als ik naar je kijk. Een dag van groot geluk vult de kamer. Geen schaduw, alleen maar licht. Als het donker wordt, de volle maan. De nacht heeft zo haar eigen schoonheid. En dan de dag die nieuw begint. Zodat de liefde jou bewaakt, omdat geen kus of blik verloren gaat. Ik schrijf het op en lees het voor. En iedereen die hem kent ziet dat hij er klaar voor is. Hier voor jullie, Luc Gruber. De zomerse geluiden van nachtelijke explosies in de stad, die vanuit de veilige verte door mijn slaapkamerraam naar binnen waaien, geven mij een rustig gevoel. Nog steeds geen winnaar in het drugsgemoeien. De voetgangers die telkens weer door hardrijders worden aangereden, zijn altijd onschuldig en heel vaak bejaard. Sommige dingen blijven decennia lang hetzelfde. Een zebrapad was nimmer heilig. Dat is een zekerheid. En zekerheid is veilig. De stoonde zwerver die aan de overkant wordt gereanimeerd. De springer van de Erasmusbrug, begrijp ik niet verkeerd. Ik heb met ze te doen met de hele rambam, maar nu nog even niet. Ik zie het morgen wel op Instagram. Als rond 4 uur in de ochtend de Kalashnikovs worden geleegd, zeker weer een falende uithaler die uit zijn aardse bestaan wordt weggeveegd, dan weet ik dat ik nog rustig een paar uurtjes kan blijven liggen. De sirenes in de verte zorgen voor een vertrouwd geluid. Rotterdam is gevaarlijk, maar ik hoef er lekker nog niet uit. Ik draai mij nog eens om, terwijl om de hoek de belwinkel wordt geblust. En ik geniet nog even van de sirene rust. Zeg je? Lekker bezig, Olivier. Niet in mijn. Ik weet niet, misschien wel weer. Spaans stond er veel bij. Argentina. Daniela Rosa. Eén stem. Freddy. Ik zeg goed, Freddy. Pas. Una madre acariciando su vientre, encogida en el sepulcro que le ha sofocado la infamia contemplando el apocalipsis. Su hijo no nacerá en Galilea como Darwish el poeta, ni en Belén como el Nazareno, tampoco Naifa como su abuelo. Pero su alma no tendrá límites, como las estrellas del cielo. Su madre reza para que acabe la guerra. Solo se escuchan sirenas. ¡Siguen los bombardeos! Apenas se escucha el canto del almuezín. Las palomas volaron en desbandadas, buscando refugio hacia el Jordán. ¿Cómo tendrán que esperar las madres, los niños, hasta que vuelva la calma? Sobrevivirán entre lágrimas, sin agua, sin pan. Oirán como el viento entre palomas de paz. Hasta que se arreglen sus vidas, sus sueños, su dignidad. Nosotros acá, convertidos en piedra, como alumnos de Medusa, transformados en protestas, en pancartas, almas en el génesis de la esperanza, tratando de despertar conciencias, rogando a una sola voz, ¡paz! Sirenos, jij ook. Fijn worden, alsof die sirenos ook sirenos. Dat zal ze namelijk blijken. Geen tegen. De vertaling door Willy Kliss. Heerlijk. Eén stem, vrede. Een moeder streelt het kind in haar schoot. Ineengedoken in een open graf. Door de wantoestanden beschadigd. Terwijl zij kijkt naar de verwoesting. Haar zoon zal niet in Galilea geboren worden, zoals de dichter Darwish. En niet in Bethlehem, zoals de Nazarene. Ook niet in Haifa, zoals zijn opa. Maar zijn ziel zal oneindig zijn, zoals de sterren aan de hemel. Zijn moeder bidt dat de oorlog zal eindigen. Alleen de sirenes zijn hoorbaar. Onophoudelijke bombardementen. De oproep tot gebed is nauwelijks te horen. De duiven zijn in paniek weggevlogen, op zoek naar een toevluchtsoord, richting de Jordaan. Hoe lang moeten de moeders en kinderen nog wachten voordat de rust terugkeert?
overlevend tussen de tranen, zonder water, zonder brood, of vluchtend met de wind tussen de vredesgedichten. Totdat hun levens, hun dromen, hun waardigheid hersteld zijn. Wij hier, wij veranderen in steen, getransformeerd in protesten en spandoeken, zielen door het ontstaan van de hoop. Proberen het bewustzijn te ontwaken, biddend met maar één stem, vrede. Dank u wel. En volgens mij ben je het officieel te worden, ambtenaar van de beste ambtenaar van Nederland. Moet je nog worden, oké, dat is ook een geruststelling. Maar hier zie ik voor jullie, niet met de notitie, maar met poëzie, voor jullie Willem Philipsen. Zonder gedaan. Tegen evolutietheorie. Ik geef iedereen dezelfde gegeurde glimlach. Ik sta open voor alles wat er op mijn pad komt. Ik ga mee met de stroom, maar niet uit de weg. Van topmuzikant naar gehandicapt in 30 seconden. Mijn brein een zwart gat. Geen brood tussen de van de honden. Met meer vasthoudendheid dan ooit kwam ik terug en ging ik aan mijn beperkingen voorbij. En creëerde ik Willem 2.0. Oh my god, a new improved person, die nog beter leert dansen in het licht. En het licht te beteugelen om het te kunnen verspreiden aan de rest van de wereld. Droom groot of ga naar huis. En naar huis gaan we nog lang niet. Dus blijf ik dromen op zijn groot. Oneindig blijf ik pieken en soms piek ik in mijn dalen. Maar soms wordt alles stil en lijkt de wereld niet langer te draaien. Maar soms wordt alles stil en zink ik weg in de diepte, niet bij machten om naar boven te zijn. Mijn zeil spot als het vanzelfsprekend schild waarachter het proces van ruimschel de dingen die je achterlaat om door te kunnen groeien en bloeien. Ondanks de harde cut-off tussen toen en nu, tussen oude en nieuw jij, zul je op een punt komen waarop de oude en nieuw jij zullen versmelten, opdat er nooit een definitieve versie mag komen. Oh ja! Dankjewel, Willem Philipsen! Ik ga vertellen wat er via poëzie-event in de buurt. En toen nog een herhaling van. Nee, dat is echt maar één. Dat was de enige tot nu toe. Goed zo. Hey, thanks, thanks. En wij gaan door iemand die inmiddels hangt aan de bar. Hier voor jullie Jos de Klerk! Deze heet Aan Zee. 1. Er groeit alleen slecht beton en haat. De slagen van het lot zijn meestal raak, dat wil zeggen het regent vuur en duisternis. Bij toeval aan de andere kant geboren ben je een leven lang schuldig. Er groeit alleen door gras en haat, vooral na een regenbui schiet het uit de grond. Geen huis, geen toekomst, geen moedertje lief, toevallig aan deze kant geboren ben je een leven lang schuldig. Er groeit niet alleen hardheid en weerstand tegen mensen aan de andere kant. Geen zachtheid zal gedijen, alleen lijden, geen mededogen. Hef de kop alleen stof dat maar niet wil dalen. De god van de ander is schuldig. 2. Men wisselt schoten in plaats van woorden, graaft kuilen en zichzelf in de diepste. In het diepste gelijk. Omhelst alles wat de ander vreemd is, want stel je voor dat er begrip zou zijn. 3. Je laat je kind er niet spelen. Je zou er de hond nog niet uitlaten. De Palestijnenreservaten puilen uit de voegen en uit de gedachten. Het licht in de ogen is geen privilege, alleen begin van het leven. Het woord samenleving zegt precies wat een ideaal is en wat het moet zijn. Dankjewel Jos, en hij staat al op. En ook zijn podium was een succes. We hopen in februari vervolgen ook op Zuid. Hartstikke mooi. Maar hier nu voor jullie Jeffrey de Ruiter! Twee kleine gedichten. De kus. Dat haar lippen tot in mijn tenen fluweel zacht en honingzoet, alsof een schok in mijn hart. Ogen toegedaan in stilte, woorden ontnomen, ademhaling gestokt. 1000 gedachten raasden wild,
vastgenageld aan de grond, kon ik niet geloven, de Judaskus. De zwaan. Ze ligt vierend trots als moeder van de Maas aan de slagader van Rotterdam, wakend over de kinderen van het water. Haar zielse van de stad, die zij aan elkaar verbindt, van kop tot aan staart, via haar brede stalen rug. Als haar mond opent, staat iedereen voor haar stil. Laat ze haar woorden voorbij varen, om zichzelf weer af te sluiten. Ze laat over zich heen lopen, maar gaat er zelf nooit aan onderdoor. Ze blijft vier overeind staan. Dat is de kracht van onze zwaan. Poëzie. Heeft hij allemaal op zich daar verstopt? Ik kijk hem zo aan van, je bent de volgende, maar daar zit hij. Hier voor jullie met Greppen! Je noemde ze dat soort mensen. Wist je dat jij door dezelfde dat soort mensen ook tot dat soort mensen behoort? Als dat soort mensen gezien wordt, wanneer ook zij zich aan dat soort mensen storen. En het inherent irritant gedoe wat bij het gedrag van dat soort mensen hoort. Ook alsnog in het algemeen tot ja, het ding van dat soort mensen wordt geoorloofd, geloof ik. Ja, ik noem het DSM. Het tegenovergestelde van andersom blijft precies hetzelfde. Is het niet? Hij zei midden in een zin zomaar. Rozen zijn rood, violen zijn blauw. Maar met een beetje tegenzin erin, zei ik, wat zei jij nou? Echt. Dat soort mensen.